Het nieuws op 1 Twente van maandag 20 augustus. De koopavond zit weer in de lift. En verse groenten kweken voor de voedselbank. Er zitten geen kunstmiddelen bij. Dus echt gezonde groenten en supervers. Goedenavond. Een ongelukkig incident, zo noemt een inspecteur van de politie op Malta het jetski-ongeluk, waarbij vorige week een 19-jarige jongen uit Geerdijk om het leven kwam. Maar wel een ongelukkig incident dat zal leiden tot een strafzaak, omdat er alcohol in het spel is. In die strafzaak is een 19-jarige vriend van het slachtoffer de verdachte. Hij verloor de controle over zijn jetski en crashte tegen de jetski van zijn vriend aan, die daarbij dodelijk gewond raakte. De vriend zegt dat hij op de dag zelf niet gedronken heeft, wel de dag ervoor. De hekken rondom de Hengeloze Watertoren gaan buiten openingstijden op slot. Dat heeft Stichting In Wording besloten, nadat een groep jongeren vrijdagavond een kampvuur heeft gehouden bij de Watertoren en daarbij allemaal rommel heeft achtergelaten. De stichting geeft op Facebook aan geschrokken te zijn. De koopavond in Enschede zit weer in de lift. Het afgelopen half jaar lag het bezoekersaantal 0,1% hoger dan in dezelfde periode vorig jaar. Dat blijkt uit een onderzoek van onderzoeksbureau RMC. Die stijging is wel wat bescheiden ten opzichte van het landelijk gemiddelde van 4% op de donderdagavond. Duidelijk is dus dat de koopavond niet alleen in Enschede, maar in heel Nederland beter bezocht is. En dat terwijl de wekelijkse koopavond de laatste jaren in veel gemeentes ter discussie stond. Bezoekersaantallen daalden, soms met wel 50%. Ondernemers hadden er weinig vertrouwen meer in, mede door de concurrentie van het internet. Voedselbanken hebben vaak moeite om aan verse groenten te komen. De groente die overblijft in de supermarkten kan vaak niet meer bewaard worden. In Almelo is een paar jaar geleden een moestuin opgericht, speciaal voor de voedselbank. Daar worden meer dan 30 soorten groenten gekweekt voor 250 minima gezinnen. Ja, we zijn hier 3 keer in de week. Op woensdagochtend, maandagochtend en vrijdagochtend van 9 tot 12. We zijn met een man of 7 zijn we bezig om groenten te kweken voor de voedselbank. Dat kan andijvie zijn, sla zijn, boontjes zijn, rabarber. Ongeveer een 30-tal producten die we kunnen leveren wekelijks. We proberen dan op vrijdagochtend te oogsten. Omdat vrijdagmiddag komen de klanten langs. Dus dan hebben ze echt dagverse producten. En hoeveel mensen maken gebruik van die voedselbank? Dat zijn ongeveer 250 gezinnen in Almelo. Dat zijn mensen die te weinig geld hebben om groenten te kunnen kopen überhaupt. En die voorzien we dan van echte verse groenten. Biologisch gekweekt, er zitten geen kunstmiddelen bij. Dus echt gezonde groenten en supervers. Dus het is een ontzettend belangrijk iets voor Almelo, als ik dit zo hoor. Ik denk het wel, omdat die mensen die gebruik maken van de voedselbanken, die gaan nooit eigenlijk verse groenten zelf kopen. Dat is gewoon te duur. Ja, en hoe kunnen jullie dat realiseren? Jullie maken toch ook kosten? Of valt dat op zich nog wel mee? Kosten vallen mee, omdat een aantal zaden kweken we zelf, dure zaden kweken we zelf. En verder zijn we afhankelijk van giften van bedrijfsleven met name, maar ook wel van particulieren. Maar goed, er is altijd toch wel meer geld nodig dan we nu binnenkrijgen. Een bruidspaar dat op de trekker naar het gemeentehuis rijdt, gevolgd door bruiloftsgasten op klompen. De 120ste editie van de Volksfeesten Buurse werd ingeleid met een traditionele boerenbruiloft. Het gaat geheel volgens traditie en elke 10 jaar organiseren wij een boerenbruiloft. Met als dit jaar ook een bruidspaar wat ook in het echt gaat trouwen. En jullie wachten het bruidspaar op. Wat gaat er gebeuren? En vandaag gaan Danny en Margot Schroer die gaan in het huwelijk treden. Vandaar dat wij hier op gaan wachten. We hebben het net zo en dan is het gebruik dat ze een borreltje uitdelen. En dat is een hele organisatie geweest, denk ik. Ja. Vooral het uitzoeken van de buurt, en dat was het grootste probleem. Maar het is allemaal gelukt. Ja, we zijn 1500 inwoners ongeveer.
En iedereen wordt huis aan huis bezocht. De Brul van Neugers, dat is één grote groep. Die is begin juli met een per week, twee aan twee, zijn ze door de buurt gegaan met Brul van Neugers. Die gaan voorop in de stoet, aansluitend met bruidspaardrachten en daarna Jan Pleziers via het school- en feestentrein op naar Haaksberg, naar het gemeentehuis. Wat hebben jullie een bijzondere dag beleefd vandaag? Ja, dat was echt geweldig. Ja, super. Heel mooi. Waren jullie al van plan om te gaan trouwen? Waren we wel eens van plan, maar zover waren we nog niet om het te gaan doen. En dan kwamen ze ons vragen naar ons iets, dan doen we het in één keer. Bizar. Gewoon echt dat je denkt van zo, al die mensen zijn hier voor ons. Dat is heel bijzonder. Echt een ouderwetse boerenbruiloft. Vroeg begin, vroeg stoppen. En tot zover deze nieuwsuitzending. Hierna het veld op, gevolgd door Jij in de Wijk. Tijdens de zomerperiode herhalen we afleveringen uit het afgelopen seizoen. Nu is het weerbericht. Nog een hele fijne avond. De komende dagen houden we hetzelfde weerbeeld als vandaag. Het is bewolkt, maar droog. Middagtemperaturen rond de 25 graden. Maar vanaf vrijdag krijgen we te maken met heel ander weer. Het koelt flink af naar zo'n 18 graden en er komt veel regen aan.